geweest? Het had wel beter geweest, maar ik wel minder. Ja, nou ja, van die dagen, dat weet je niet wel eens. Nee, doe dat. Met je eens even zien, voor jou, hè? Een nieuw holdoekje. Nee, holdoekje. Ja. Nou. En dan moet ik maar even vragen, hoe is het nou met Alja Sirikstra? Ja, nou, ik heb nog 3 man in huis, maar hij dacht het net. Hij dacht het net? Nee, als ik op het knopje druk, nou, dan gebeurt er niks. Ik gebeurt er niks. Nou, willen jullie wel weer inruimen? Want toevallig had ik bellen. Ik had flitskieringsbron, ik heb bellen, boordvrouw. De flitskiering, ja. Nee, ik wil wel van hem mooi hebben, maar... Nou, dat is hij niet. Nou, ik dacht, zijn bruin, die kan wel wat, hè? Ja? Nee, maar ik denk dat het een homo is. Maar het is correct een man, boordvrouw. Die man, die dacht het wel altijd goed, boord. Maar hij was nou, wij zo'n, dan jerk hem al op die in die appelboom achterover zitten, minaret. Ja, hij zit de hele tijd in de tuin, maar minaretten te plaatsen. Nou. Nou, ik vind hem maar niet, hè. Maar ik maak wel zeggen, boordvrouw, dat het was goed, dat hing het wel lekker te wapperen in de tuin. Ja, ik kan er wel mee was komen hingen. Ja. Dat is wel handig, maar nee, ik wil graag een man in een huis en dan wil je wel wat, hè. Ja. Nee, hij komt er net van hem heen, wat ik kijk toch. Oh. Nee, ik vind het niks. Oh. Maar ja... Ja, boorvrouw, hij zit nog weer in die minaret, hè, in de tuin. Ja. Nou, beter een minaret als een minares. We moeten hem maar even nemen, want hij mag het wel weten. Ik zal hem even op, hè. Ja. Ja, dat is weer even. Oh, dat is super. Ja, kom eens zit die minaret mooi, maar kom aan een skieringsbrommerke. Van u twaan, is het allerbeste, wat vind je jou ervan? Hoor, vrouw, hij jet het net, denk ik. Hij is jong, maar trouw. Bij ons jong, richting Mekka. Nou. Ja, daar komt er al, ja. Oh, daar is de brommerke. Oh. Zo. Oh, ik moest een keer wel zien, jongen. Ik ben Romano Simmertwer. Ik ben skieringsambtenaar van de provincie. Ja, dus als jou komt u even skiën. Ja. Ik ben correct de chirurg. Ja. Jongen. Ja, geniet er maar om, hè. Wat is Nee, het is een serieuze ongelegenheid. Nou, jongen. Is dat geen goede man of zo, boervrouw? Nou, ik ben geen jongen. Dat is helemaal weer. Maar goed. Je denkt van, ja, een man in de huis. Dan word je echt wel eens, hoe maak ik het zeggen? Een beetje, seks. Oh, ja, maar boervrouw. Ja, ik ken niks. Jongen, dat kan dan net de enige manier wezen om een goed huwelijk te hebben. Oh, ik zou niks bedenken kennen, hè? Ja, maar had je er goed door nee tot, boervrouw? Want je kan zo, ik wil het wel trouwen, maar je kan zomaar skieren, maar waarom, jongen? Waarom dacht je dat zomaar? Nee, het zomaar, hè? Ik vind dat ik niks meer aan, ik kan me niet verstaan. Nee. Goed, nou wat moet de man er eerst zelf maar die jongen maar eens even bijvregen, jongen. Je bent al hier Sirikstra, jongen. Al-halal barakasis. Hey jongen, heb je dat goed verstaan? Hakbaar op hoekje. Hakbaar op het hoekje? Hakbaar op hoekje. Hakbaar op hoekje. Oh jongen, ik weet niet wat je het over hebt, jongen. Jongen. Hé. Jongen. Ja, jongen. Bakker Oeslager. De hakbaar op hoekje. Ja.
Ik zou het net weten, jongen, maar ik moet... Halal, bargahazes. Ja, bargahazes, ja. Ik mag je vragen, is boervrouw een goede vrouw voor jou? Allah, boervrouw. Chlamydia in Brom. Wat is dat? Chlamydia in Brom? Het stonk. Het stonk, maar Maar jongen, is dat genoeg voor een skiering? Ik zal eens even vragen om de boervrouw. Boervrouw, jongen. Waar is de Alia Sirkstra zei dat de boervrouw misschien net zo skin is op haarzelf, jongen? Nee, maar ja. Ach, ik was me wel eens een beetje, maar er zat wat onder de kraan of zo, maar dat had wel gedaan, hè. Maar mevrouw, als ik ook wat zei ze mij, ik ga me zelfs eigenlijk nog neerwasken en had een neerles van hooien. Maar een stukje zonlight en is ja, mooi, gewoon goed. Je kent het toch aardig oud mij worden, hè? Hallo, mevrouw, chlamydia. Nou jongen, ik weet het eigenlijk net, beste meisje. Je moet er dus maar even goed over nadenken. Want je kinderen zijn wel mooi, zeg ik al. Ja. Ja, jongen, al je Sirstra. Jongen, je moet er dan wel weer... je had net een verblijfsvergunning, je moet er wel weer voort. Dat is Shamira. Allah Akbar. Nou, ik kan niks zoals dwan, boervrouw. Ik moet je hem schieden. Ik ga even het wetboek neem ik erbij. En ik zal zeggen... jongen en Vanke... hierbij ben je hem schieden... omdat er geen goede groen meer is... om dit huwelijk in stand te houden. Dus als je hem hier even tekenen willen, jongen... dan is het zomaar weer klaar. Ja. Een boervrouw nog even hier, jongen. Ja, nou, dan ben ik er maar aan. En ik liet het allemaal niet al. En is de boervrouw is nog tjoegen. Ja, ik zou ook wel even. Mag je even een kruisje zetten? Nou, neem je al die man even mee op je brommerke. Ja, maar die man, ja, al je Sirstra maakt ik voort mij. Ja, nou goed jongen, spring maar achter op het brommetje. Allah, Nee, jongen, net zo het jongen, jongen. Net zo het jongen, jongen.